Kijk, boys en girls, vuurwerk een giveaway verslaafden, ja, zijn we weer. Vuurwerkcollectie, ja, 2018, Spanje, Valencia. Dus, hier, we gaan gelijk beginnen, voor een drukke dag zeg maar. Hier, deze, die kennen we nog wel, ja. Die vallen door de Trueno Rockets, ja. 6 stuks. Dat is een beetje de pijltjes alleen eventjes. Nou ja, California Rockets. Geel pijlen, fluitpijlen. ARS. Hier ook. Deze ook geel pijltjes. Ja. Elgato. Elgato vuurwerk. Dan hebben we hier ook. Ja. Trueno Rockets nummer 7. Spaanse lawinepijlen. Hier. Zo ziet hij eruit. Ja. Dit is hem. Oké. Nou, dan even hier naar de pijlen, zeg maar. Dan gaan we hier naartoe. Kijk even de dingen, hè. Dit kennen jullie, zeg maar. Bekende kijkers. Chino's, Gatitos, Elgato, Xulatro, ARS. Deze, ja, van Platon. Dat zijn gewoon luchthuilertjes. Ja. 10 Spaanse luchthuilertjes, zeg maar. Dit, rookbommen. Hier. Smoke bombs. Rookbom. Ja, van wie? Nu weet ik het. Ja, maakt de tering uit. Ja toch? Dat maakt niet uit wie ze zijn. Nou, nog een keer chino's. Die kan je gewoon lekker naar elkaar gooien, weet je. Hoeft niet aan te steken, gewoon voor de gooi zeg maar. Het zijn babyrotjes. Aansteken, als je die knallen hadden dan gewoon normale, zeg maar, normale astronauten in Nederland. Het is ongelooflijk, maar het is echt waar. Nou hier, triple bang. Ja, nou ja, triple spreekt voor zich. 3 knallers. Magic bang van Gironina. Ja, hier zitten verschillende knallers hierin. Dat is nieuw. Hier, ik heb ook nog een video van natuurlijk. Ja, nou hier hebben we de 125 centimeter cracklinglint, 2 keer. Hier gaan we natuurlijk wat knallers aan vastmaken, die zal ik zo meteen even laten zien. Ja, want we hebben natuurlijk geen viscobalans, maar zo een beetje rommelen, een beetje tijdverdrijf zeg maar. Ja, Dynamita, kennen we, tenminste, kijk eens. Ja. En deze ook, Cispatro, ken je ook, ARS, allemaal ARS hier. Elgato, ARS, Elgato. Leuk speel ook allemaal, bekende shit. Dus, en dan gaan we hier naartoe, kijk, wacht hè, hier, de Etna, ja, van Estalella. Kijk, ik heb er al 2 afgestoken. Het is een 2 inch. Hier. Het is een 2 inch single shot. Ja. Dus een apparaat ook. Zijn goed te doen. Zijn echt leuk. Ja, die zijn wel leuk, ja. De meeste wil natuurlijk weten hoeveel kosten. 6 stuks, 25 euro. Ja, oké. Nou, gaan we even verder. Hup. En hebben we hier de Megatrons, zeg maar. Is die klaar op? Dat zien we de dingen te gooien. Hier hebben we de Megatrons. Ja, 20 stuks. ARS, Pyrotechnica. Wacht even. Hoi. Ik ben aan het filmen. Ik doe je dingen. Ja, loop maar weg. Kleutzak. Ik gooi zo meteen wel even een draakje op het balkon. Kijk eens. Oké. Mafkees, die is helemaal gek joh. Dus, hier, Megatrons. Hebben we ook al wat van afgestoken. Dus, dat is ook goed te doen. Hier, vlinders. Ja, vlindertjes. Hier, ja. Nou, dat is kassa shit. Dan hebben we hier. Oh, deze is ook nieuw. Ja. Valencianets of zoiets, 20 kleine vlindertjes joh. Dus, dat gaan we ook testen. En hier. Ach, hier hebben we ook borrachos? Ja, we hebben ook borrachos. Hier, kleine borrachos. Nummer 6. In geval iedereen weet wat het is, borrachos, zoek hem maar op. Niet te missen in Spanje. Altijd kopen. Dan hebben we hier, kijk, hebben we de Indicars. Ja? Samen weer met Pyro Extreme. Car Race 2.0, 2.0. Rematch, my friend. Dus, hier, Indicars. 4 euro, 2 stuks. Dus, gaan we even racen met Pyro Extreme. Part 2. Oké.
En dan hebben we hier, gelijk tegelijkertijd doen, hup. Appa. Deze is natuurlijk ook niet te missen. Hup. Traken 20 meter. Valenciana. Dan hebben we hier ook, traken 20 meter. Andere. Ja. Dus 2 keer 20 meter, hier. 20 meter, dus 40 meter. Oké. Oh, god. Ja. En dan gaan we hier zo, kijk. Even wachten. Deze even hier. Zo, zo. Kijk. Gewoon gelijk van hier. Ja. Torino Ricasa, nummer 4. Die kun je hier niet kopen. Ja. Ja, dus niet, die kun je niet. Wat ik nu laat zien, kun je niet kopen dit. Dus die kun je hier niet kopen. Nou. Die. Nummer 6 kun je natuurlijk hier niet kopen. En deze, die hadden 5 pakken van, heb ik 2 van afgestoken alvast. Ja. Dan hebben we hier. Hebben we, ja, Scream 3S. Funke. Funke. Ja. Die kun je niet kopen. Je kent bij this stuff hier. Ja. Dat zal ik nog een keer zeggen. Hier. Funke. PS5 Shark. Ook. Die kun je ook niet kopen hier. Daar hebben we 2 pakjes van. Die hebben ook een pakje van afgestoken. Hier een pakje van afgestoken. Ja. En wat zegt de Cobra 6 natuurlijk. Kijk, en hier. Nou gaan we het krijgen hoor. Nou. Hier. Cobra 8. Ja. Dus 1. Dit is 2. Dit is 3. En dit is 4. En dit. Nou. Hoppa. 5. Ja. 5 keer Cobra 8. Dit keer dit. Dus die. Dit. En dit. Kun je hier niet kopen. Ja. En hoe het hier komt, dat ga ik niet zeggen. Dat maakt niet uit. Gewoon een beetje logisch nadenken. Dan weet je hoe het hier is gekomen. Dus. Ja. Oké. De Ricasa die ziet er zo uit. Dit is de Ricasa. Ja. Oké. Dit is de collectie. Dit is de Spaanse collectie, zeg maar. Tot nu toe. Dus en gaan we zo meteen een beetje meer kopen. Dan gaan we een beetje stoken. Dus kom allemaal goed. Dus, ja. Nou, dus de videobeelden komen vanzelf. Je ziet er vanzelf wel verschijnen. Dus en we gaan nu even weer naar het showtje kijken. En dan gaan we vanavond weer even knallen. Ja toch? En deel 2 komt er binnenkort ook aan. Dus ik zie jullie later uit de tuurlis. Ja toch? Mazzel! Hoi!